Zweefvlienders vanuit heel Nederland wie een jaar te gast op een vliegbasis in Ljouwert. Daar is dit weekend het jaarlijkse festijn met oldtimers, de K6, die bouwd binnen in de jaren 60. Ja, het is een fantastisch oud toestel. Het is gewoon mooi, een historisch vliegtuig. Ja, nee, dat is bijzonder. Je kan een hele moderne, dure vliegtuig kan je vliegen. Maar dit heeft zijn charme. Oud hout noemen we het. Ja, want er zit echt hout in, hè? Ja, dat is hout en voor een deel met linnen bespannen. Ja, moderne vliegtuigen zijn van plastic oud hout. Al meer dan 20 jaar zweeft Patrick van Vals uit Ljouwert het eerste ter loft. Maar eerst met zijn K6 uit 1964 in elkaar zetten worden. Het duurt ongeveer 15 minuten ongeveer. Dan heb je me in elkaar. Voor een oldtimer is het relatief vrij snel. En dan kun je de loft in. Dan kun je de lucht in. Ja, daar zijn we er klaar voor. Het is even spannend, want het ware is net ideaal. En de Rijn houdt oldtimer vliegtuigen vaak onder groen. Maar stikjes blauw tussen de wolken ben genoeg om omheen te gaan. Al is er wel sprake van turbulentie. Maar het zicht is goed en de piloot viel hem vrij als de vogels om hem heen. Ik heb 1 zilvermeel gespot, maar ik vlieg het liefst met roofvogels mee. Die geven goed de thermietbel aan. Dan kan ik nog een hoop van leren van die vogels. En mijn doelstelling is om ooit nog een keer met een ooievaar te vliegen. Die zijn hier wel, maar het is me nog steeds niet gelukt hier. 1 keer in Tsjechië, maar hier is het nog niet gelukt. Dus die uitdaging heb ik nog steeds op mijn bucketlijst.